grote kinderdebat in Venray. De homo plant bomen. Het is vandaag 14 maart, dit is het PDMA-journaal. Vorig jaar is het aantal inwoners in de gemeente Venray met precies 100 gegroeid. Op 1 januari stond de teller op 43.162. Een jaar eerder telde de gemeente nog 43.062 inwoners. Er werden afgelopen jaar 419 kinderen geboren. Dat zijn er iets meer dan in de vorige jaren. Na de komst van de dorpen Blitterswijk, Gijstra en Wansum telde de uitgebreide gemeente per 1 januari 2010 42.718 inwoners. In de afgelopen jaren was de kleine groei telkens vrij stabiel. In juli 2012 werd de grens van 43.000 inwoners gepasseerd. Vandaag vond het grote kinderdebat in Venray plaats. In het kader van de gemeenteraadsverkiezingen deden in totaal 100 leerlingen van 22 basisscholen mee. De leerlingen startten met een rondleiding op het gemeentehuis in Venray. Daarna gingen zij onder leiding van burgemeester Hans Gielissen in debat met vertegenwoordigers van de verschillende politieke partijen. Deze partijen reageerden op vragen en stellingen die door de kinderen waren opgesteld. Het grote kinderdebat is een idee van Nicole Litjes, leerkracht van basisschool De Bongerd, en Remy Aerts, nummer 2 op de kandidatenlijst van D66. Als D66 Venray waren we al een tijdje na aan het denken hoe we de jeugd een stem kunnen geven en hoe we die jeugd kunnen bereiken. Nou, alle jeugd vanaf 18 jaar die kan zelf stemmen. Dat is al een hele kunst om die te bereiken. Maar we zaten ook te denken, hoe kunnen we de jeugd tot de 18 jaar een stem geven? Die weliswaar nog geen stemrecht hebben, maar die hebben ook een mening wat er speelt in de gemeente Venray. Nou, daarover kwamen we in gesprek met de SPOV Venray. En ongeveer tegelijkertijd, had een van de basisscholen in Venray, De Bongerd, Nicole Litjes, had het idee om voor haar school een verkiezing te organiseren en verschillende activiteiten rondom de verkiezingen te organiseren. Die twee dingen hebben we eigenlijk samengevoegd en zo kwamen we op het idee uit om het voor alle basisscholen in de gemeente Venray te organiseren. Met medewerking van alle politieke partijen, alle 8. En dan als locatie het gemeentehuis. En daarmee eigenlijk te koppelen enerzijds een stukje voorlichting over de gemeente, de gemeenteraadsverkiezingen. En tegelijkertijd kunnen de kinderen zich ook een mening vormen over de verkiezingen en de verschillende politieke partijen die eraan komen. Het idee erachter is dat er tijdens deze middag een brug geslagen wordt tussen de kinderen en de gemeentepolitiek. Wij werken op de scholen aan burgerschap en dan vertellen wij over wat democratie is. En we proberen dat op schoolniveau natuurlijk te laten zien dat je samen dingen kunt doen. En samen ben je sterker en ja, de meerderheid beslist. En niet zo heel veel kinderen weten hoe dat in de gemeentelijke politiek is. En de toegevoegde waarde is dat wat je op school leert, dat je dat in de grote mensenwereld kunt toepassen. En vandaar is deze kans natuurlijk prachtig. De meeste leerlingen hebben zich op de scholen goed voorbereid op dit debat. Ondanks deze voorbereidingen is het voor hen toch soms lastig om alles te begrijpen. Het is wel heel interessant, maar ja, sommige dingen zijn wel wat moeilijker en moeilijk te begrijpen. Wat vond je dan vooral moeilijk? Nou ja, moeilijk, gewoon de moeilijke woorden meer. Gewoon die moet je goed begrijpen. De aanpak van zwerfafval vinden leerlingen in ieder geval een goed punt voor op de politieke agenda. Dat er meer prullenbakken komen, want er ligt heel veel rommel in Venray. Vooral van chips, drinken en al die spullen. Vooral het afval wel. Dat is echt heel belangrijk. De organisatoren hopen dat de kinderen door dit debat het belang van stemmen gaan inzien. Enerzijds hoop ik dat de kinderen er iets van leren. Iets van het proces rondom politiek gaan begrijpen voor zover ze dat al niet doen. Wat ik ook hoop is dat de kinderen de politieke partijen huiswerk mee naar huis geven van dit vinden wij belangrijk. Want ze hebben geen stem, maar toch willen ze de politieke partijen iets meegeven. En anderzijds hoop ik ook dat de kinderen thuis hun ouders die nog twijfelen of ze gaan stemmen, dat ze die kunnen overtuigen dat ze wel moeten gaan stemmen, want dat is wel belangrijk. Op zondag 23 maart vindt op Raceway Venray de aftrap plaats van het nieuwe autospeedway seizoen. Allerlei extra raceklassen zijn 1 of meerdere keren te gast tijdens de 10 racedagen die dit seizoen op het circuit in IJsselstein telt. De BRL V6-klasse is vervangen door de Nissan ZX 350-klasse.
Verder verschijnen onder meer de LMV8-klasse, de Stokkar Formule 1 en 2 en de Hot Rods aan de start. Ook de Ukkepukke race staat op het programma. De poorten van het circuit zijn al vanaf 8:30 geopend, waarna de trainingen starten. De races beginnen om 12 uur. Woensdag was het jaarlijkse Nationale Boomfeestdag. In Venray plantte wethouder Aik Busser met leerlingen van groep 6 van de Hommel nieuwe bomen in de wijk Antoniusveld. Nationale Boomfeestdag bestaat al sinds 1957. Met deze dag wordt extra aandacht gevraagd voor het belang van bomen. 55 jaar later is dit nog steeds belangrijk, denkt wethouder Aik Busser. Omdat bomen belangrijk zijn voor onze leefomgeving. Ze zorgen voor zuurstof, ze zorgen voor verkoeling in de zomer. Dus ja, er zijn een aantal belangrijke redenen. En ze zorgen natuurlijk ook voor een hele aangename en leuke beleving in de woonomgeving. Dus er zijn wel een aantal redenen om de aandacht te blijven vestigen op het belang van bomen. De kinderen van de Hommel planten 18 bomen in de Clara Wiegmanstraat. Voor deze plek is om meerdere redenen gekozen. Nou, dit is een plek waar nog ruimte was voor bomen, voor de groenbeleving. Ja, we hebben hier ook krentenbomen die volop bloeien. Dus mooie witte bloei geven. Dat geeft ook in het voorjaar steeds een mooie beleving. Dus ook de verfraaiing van de omgeving is een belangrijk aspect. 2 kinderen van de Hommel hadden een speciale taak gekregen. Zij mochten de allereerste boom op Boomfeestdag planten. En dat was een behoorlijke eer voor de leerlingen. Planten, hoe vind je dat? Ik vind het best wel bijzonder. En jullie hebben ook gisteren een les gehad over bomen. Wat heb je nou geleerd? Dat je bomen hebt voor schaduw in de zomer, voor hout en voor fruit en voor de zuurstof. Dus bomen zijn eigenlijk wel heel erg belangrijk. Ja. Maar met de eerste boom ging ook nog iets speciaals mee de grond in. Een tijdcapsule met een bijzondere inhoud. Ja, dat was koken voor als de boom was verrotterd. Tot ze die terugvonden, zitten daar tekeningen en gedichtjes in. En dat ze die dan terugvinden met de foto erin. Ook in Wansum werden er bomen geplant tijdens Nationale Boomfeestdag. Hier werden de esdoorn en de beuk in de grond gezet. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Morgenavond kunt u kijken naar het grote lijsttrekkersdebat op PLMA's TV. Vanaf 7 uur wordt het debat elke 2 uur herhaald. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het op wat motregen na droog. Het wordt dan circa 5 graden. Overdag nemen de buien toe en is het kouder dan de rest van de week. Het wordt dan zo'n 10 graden. Zondag stijgt het kwik naar 14 graden en komt het zonnetje er weer door. Bedankt voor het kijken, een fijne avond en graag tot ziens.